Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Amnesty International. We hebben de afgelopen jaren vaker aandacht besteed aan bezoeken van de delegatie van Amnesty International. We spraken daarover met Dagmar Oudshoorn. Zij is directeur van Amnesty International Nederland. Die hebben 2 rapporten en ook een evaluatie ingevuld over de behandeling van Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao. Daar was veel, volgens de Amnesty is er veel aan te merken op de wijze waarop Curaçao dat doet. Er is ook veel overleg geweest, maar tijdens dit bezoek was er niet daadwerkelijk overleg met bijvoorbeeld de minister van Justitie. We spraken met Dagmar Oudshoorn en zij legt uit wat Amnesty tot nu toe gedaan heeft en hoe het bezoek aan Curaçao tot nu toe is verlopen. We hebben ondertussen 3 onderzoeken uitgebracht, of 2 onderzoeken en een soort van evaluatie. En we vinden het heel erg belangrijk om de contacten te blijven onderhouden, maar ook de informatie te verkrijgen van hoe het gaat. We hebben onderzoek gedaan naar de positie van de mensen, vooral uit Venezuela, die hier bescherming zoeken. Ja. Die situatie is nog niet verbeterd en dat vinden we jammer. En we vinden het heel erg moeilijk om in contact te komen met de overheid. Om in ieder geval duidelijk stukken te krijgen waaruit blijkt, want dat geven ze aan, dat er een verbetering plaatsvindt. En dat wordt wel gezegd, alleen voor ons is het heel erg belangrijk dat we daar ook bewijzen van krijgen. Dus vastgesteld beleid. En we zouden heel graag in contact komen met de minister van Justitie. Dat is nog niet gelukt, maar we hebben wel gesproken met een aantal hoge ambtenaren van het ministerie van Justitie. Dus dat was fijn. Maar hoe kan het dat het niet gelukt is? Lukt het niet om een afspraak te maken? Nou ja, wat we wel merken is dat nog steeds mensen het lastig vinden dat we kritische rapporten schrijven. Ja, we schrijven kritische rapporten, maar we vinden het bijvoorbeeld belangrijk dat die gebruikt worden om de situatie te verbeteren. Dus zie ons als een kritische vriend en niet als een vijand. Maar de minister heeft bijvoorbeeld in de media gereageerd op het laatste rapport of de evaluatie daarvan. En gezegd van er worden alleen maar naar de negatieve kanten gekeken, niet naar de positieve kanten gekeken. Maar Amnesty zegt van het moet juist ook in een gesprek en met bewijzen komen. Ja, want wij werken zo dat als we van wie dan ook, of dat nou van iemand is die bescherming zoekt, of van een partner, of van een minister, of ambtenaren, wij doen altijd dubbelchecken. Dus wij bekijken de kant van verschillende zaken en hebben inderdaad het bewijs nodig. Dus op het moment dat we zeggen van we werken aan iets, dat is geen probleem, maar dan willen we weten wanneer is het klaar, wanneer is het vastgesteld, wanneer gaat het in. En dan kijken we en vergelijken we dat of dat zeg maar klopt met de normen waar de landen zelf voor hebben getekend. Moet je nou terugkomen om de minister opnieuw te spreken? Of, Nou ja, we hopen dat dat toch gaat gebeuren. We vonden het al heel erg prettig met de ambtenaren te kunnen spreken, maar we vinden het echt belangrijk om met bewindspersonen te spreken. Gisteren kwamen we toevallig de heer Pizas tegen. Hij heeft ons verzekerd dat we een volgende keer welkom zijn. En we gaan hem graag aan zijn woord houden natuurlijk. Inmiddels is de delegatie naar Aruba, waar ze ook verder onderzoek doen naar de wijze waarop Venezolaanse vluchtelingen worden opgevangen op Aruba.